Cambuur kan wel eens heel verrassend uit de hoeken komen. Duidelijke taal van trainer Henk de Jong. Want ik al eerder een protte verloren binnen de selectie. In potentie hadden Leouters een knappe ploeg. Die heeft 12 nieuwe gezichten tellen we bij de eerste training van het nieuwe seizoen. En het publiek ieder blijft mooi. Een aantal van de nieuwe spelers had ondervinding in het betellen voetbal. Liek als deze Melvin de Leeuw. Hij speelde hier nog bij RBC, de club die intussen failliet is. Daarnaast had Cambuur ook een aantal jongens uit de topklasse hellen. Martijn Barto en Mart Dijkstra van Harkemassa Boys bij Gleeks. Voor Dijkstra binnen zijn eerste stappen als betellen voetballer. Ja, het is heel gek eigenlijk, maar ik probeer gewoon de dingen te doen die ik altijd heb gedaan. En ook alle zaken eromheen. Dus ik probeer gewoon zo, zoals altijd eigenlijk alles normaal te doen. Wist ik gespannen toen je erheen moest voor het eerst? Nou, gezonde spanning, laat ik zo zeggen. Meer dat ik er zin in had dan echt spanning. Vanzelfs ook een aantal bekende gezichten. Sander van der Heijden en Mark de Vries. Zij binden nog bij. En ook Leon Heesen er nog. Hij mooi voort bij de Leouters vanwege zijn hoge salaris. Maar aan nota is er geen interesse. De vraag is wat er mogelijk is met deze selectie. Nou, ik merk nu in voetballend Nederland dat er toch wordt, waar ben je daarmee bezig? Maar er wordt te praten, wat voor spelers je komen en jonge enthousiaste jongens. Nou, ik heb wel een heel goed gevoel hoe het seizoen mag zeggen. Naast spelers van orenclubs had Cambuur ook een tal jeugdspelers terugscout. Lucas Bijker en Sikko Bauer mooien dit hier bij Gleeks Shellitten wat zien hoes hebben. Ja, dit is eigenlijk een leren hier voor mij. Elke minuut is mooi mij dan. Goed mijn best dan en dan show weer het skipstrand. Voor Sander van der Heijden is het wel een wen. Vliniers die hij nog tussen jongens als Danny Guit en Paul Beekmans. Nou binnen het allegear jonge jongens om hem heen. Maar het is ook wel leuk, want met een jonge groep blijf je ook jong. Hè? Dus dat is wel mooi. Ik denk het wel dat wij een hele leuke groep hebben. Het zijn leuke jongens allemaal, hè, op het eerste oog. Het zijn gewoon normale jongens en doen maar normaal. En dan is het leuk, dan is het prima. En ik denk dat dat wel een goede insteek is.